dan maar doen mensen van het gaat om een wapenfabriek. Willen we graag een fabriek laten bouwen? Dit kan toch niet? Dit gaat echt goed. Dit gaat niet goed. Dit gaat echt niet geaccepteerd worden. Maar hé, we proberen het gewoon. We proberen het voor jullie, hè? Voor jullie. Voor jullie chat, we proberen het. Yo kijkers van Duffy Games en leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe Mindtopia video. Ik ben hier vandaag natuurlijk samen met The Batman himself. Snap je hem? Slain, Batman skin, The Batman. Ah, fijn. We zijn er weer mensen. En vandaag zijn we natuurlijk met een speciale video, want we hebben natuurlijk mensen hun reacties laten achterlaten onder de vorige video. Erg belangrijk. Yeah! Heb jij er in ieder geval vandaag zin in, mensen? En ben je benieuwd of het gaat lukken wat ik allemaal? Smash natuurlijk allemaal massaal dat duimpje omhoog aan. En ben je natuurlijk nieuw, klik meteen op het abonneerknopje. Doe het nu, want... Zie je? Batman. Ik bedoel maar. Voor de mensen, we kunnen er omheen gaan draaien. We kunnen van alles gaan doen. Sneek kan een dansje gaan doen. Precies, dat zou hij kunnen doen. Gaan we niet doen. Ook heeft hij net wel gedanst. Gaan we niet doen. Want, voor de mensen. Ja, we hebben natuurlijk gezegd vorige video. Goh, jullie kijkers mogen deze pasjaar uitgeven. Ja, 152k. Laat een reactie achter. En ik zei nog zo, weet je. Mijn kijkers, Mike. Ja, doe niet de gekke dingen. Doe niet dit, doe niet dat. Nou, mensen, ik moet zeggen. Er zijn enorm veel reacties achtergelaten. Echt enorm veel. Een aantal reacties waarvan ik denk van... Hey, die reactie ben ik het mee eens... Ook een aantal dat ik denk van, hey, daar ben ik het niet mee eens. En laat het dan net zijn dat een reactie waar ik het niet mee eens ben, enorm dik heeft gewonnen. Ja, ik denk dat die wel meer dan 100 likes voorloopt op, op de andere, op de tweede. Makkelijk. Maar, en mensen, weet je wat het is? Kijk, we hebben natuurlijk, ik heb gezegd van, goh, weet je, jullie bepalen, we gaan kijken hoe wat allemaal. En ja, als ik het zeg, man van mijn woord, gaan we doen ook. Voor de mensen, het gaat hier van deze reactie van Gameboy 2006. Die zegt, bouw een wapenfabriek. Je hoeft dan geen zorgen, of, ja, wat? Je hoeft dan geen zorgen over kogelswapens, etc. Wacht even. Ja, dat is moeilijk. Wacht even, er staat letterlijk, bouw een wapenfabriek. Je... hoeft dan geen zorgen over kogels, wapens, et cetera. Uh-huh. Ja, niet goed verwoord, maar we weten wat hij bedoelt. Je kan ook overbodige wapens verkopen voor winst. Zo heb je een goede wapenstroom en geldstroom. I mean, kort samengevat, hij wil gewoon dat wij een wapenfabriek hebben hier in Mindtopia. Want ja, waarom zou je dat in een andere plek doen dan in Mindtopia? Waarin wij dus kogels kunnen maken, waarin we wapens kunnen maken, waarin we wapens kunnen verkopen. Zodat wij oneindig veel wapens en kogels hebben, plus geld. Ja, als dat allemaal mogelijk is, dan let's go. Nou ja, goed. Ik weet niet precies hoe het allemaal in zijn werk gaat. Voor mij moeten we daarvoor nu naar het bouwbedrijf toe, denk ik. Om te kijken hoe en wat allemaal. Ik denk dat we daar langs moeten gaan dan, inderdaad. In ieder geval, ja, we gaan nu naar het bouwbedrijf toe. Volgens mij moet je namelijk daar dan een aanvraag heen doen. Of je moet het via de gouverneur, of weet ik. Ik weet het ook allemaal niet eens. Maar we gaan eerst even daar naartoe. Dat lijkt me het meest logische. Want we moeten een heel gebouw hebben voor een wapenfabriek. Voor de mensen. Ik zelf ben niet zo blij met deze reactie. Maar goed, ja, 169 likes. I mean, kan je niet omheen. Simpel genoeg. Kan je niet omheen. Kan je niet omheen, inderdaad. Ik had liever de Batcave, jongens. Kom op. Even kijken, want we hebben hier dus, kijk, bouwbedrijf. Oh, alleen boeken bij afspraken. Wacht, oh, maar kijk. Wat staat je allemaal in? Okay. Nee, kijk. Oh, ik dacht even, stond er iemand, maar nee. Bouwbedrijf Mindtopia. Mike, nu zat de vraag, lees je hier van boven naar beneden of van... Elk bouwbedrijf is anders, maar ik denk van links naar rechts en dan zeg maar van boven. Dan, ja. In Mindtopia verlopen alle bouwaanvragen via de eigenaar van de grond. Dit kan een gouverneur zijn, maar ook een plotbezitter. Alle grote aanvragen kunnen mondeling worden gedaan bij een bouw-CEO. Wel is handig om een document te maken met je bouwaanvraag. De bouw-CEO zou tijdens het gesprek zou ook een document opstellen. Hierom is het verplicht om een schriftelijke versie van te maken. Oké, dus we moeten nu een boekje hebben. Ik heb een boekje. Oké, dan mag jij hem ook gaan typen, dan ga ik hem alleen signen. Simpel, weet je. Doe. Easy, ja. Mensen, easy. Oké, begin dan maar met... Ja, er staat ook niet echt bij... Wacht even, tijdens het gesprek... We moeten een gesprek met hem hebben. Oké, is verplicht om een schriftelijke versie te maken. Dus wij moeten nu... Oké, wij moeten nu in dat boekje gaan inschrijven... dat wij dus op een van mijn plots in Area 13... willen wij... Moet je gaan typen, hè? Kijk, wacht. Eigenaar, beginnen we even mee. Eigenaar Duffy 13... Duffy 13, inderdaad. Plot Area 13.
plot.area13. Oké. Nee, we got this. We beloven mensen, dit gaan we dit ook doen. Doe maar dan volgens bouwaanvraag of zo, weet je wel. Bouwaanvraag. Iets in die bouwaanvraag op een van de plots in Area 13. Ik weet het ook niet, ik ben hier niet goed in. Ja, in Area 13. Dan maar doen mensen van, het gaat om een wapenfabriek. Willen we graag een fabriek laten bouwen? Dit kan toch niet? Dit gaat echt goed. Dit gaat niet goed. Dit komen. Gaat echt niet geaccepteerd worden. Maar we proberen het gewoon. We proberen het voor jullie, hè? Voor jullie. Voor jullie chat, we proberen het. Oké, goed. Een wapenfabriek. Even kijken. Schrijf ook meteen budget erbij, hè? 100. Kug. Wapenfabriek. 152.208. Oké. Budget 152.000, ja? Ja, en dan 208. 208. Ja. Nee, dat is het budget. Ik stuur binnenkort niks meer van. Ja, maar moet er nog meer in dat ding, of niet? Wat staat hier nou? Even kijken, maar het overlopen. Van de grond. We kunnen alleen document maken met de bouwaanvraag en wat. Dat is gewoon een burger, ik dacht dat het... Jij dacht burgemeester. Oké, dus we moeten een gesprek met hem hebben en een schriftelijke versie. Ja, zeg maar. Dus we hebben hier nu een schriftelijke versie. Mm-hmm. We moeten nog meer informatie. We hebben nu, er staat in wat we willen, waar we het willen, van wie het is en de prijs, right? Ja, budget staat er en wat we willen. We willen op een van de plots in Area 13 willen we graag een fabriek laten bouwen. Een kugwapenfabriek. Oké, geef maar. Ik zijn nog met Duffy 13. Zou ik gewoon doen? Even kijken, je eigen... Het gaat toch niet goed komen. Sign. Zullen we gewoon aanvraag doen? Ja, waarom niet? Aanvraag Duffy 13. En doe gewoon hier, sign and close. Hier. Oké, geef het terug. Oké, voor de mensen, jullie zien het dus. Man van het woord, jullie bepalen, wij doen. Wat wij nu gaan doen is namelijk het volgende. Wij gaan proberen om in contact te komen met Malinossi. Als ik dat goed uitspreek. Dan gaan we kijken hoe we het allemaal. We moeten dus blijkbaar een gesprek met u hebben, weet ik het allemaal. En dan is iets van onze eerste stap gedaan. Natuurlijk gaan we... De budget, 152.000 erachter. Dat is wel heel veel geld te kappen. Daarna gaan wij kijken natuurlijk of het gaat lukken, wat ik allemaal. Ik hoop in ieder geval van wel. Laat ik het zo zeggen. En als het dan uiteindelijk lukt, ja, dan kunnen we gewoon gaan bouwen. Maar mocht het dan niet lukken, ja, dan hebben we natuurlijk een sad pepper mededeling. Ja, dan, dan kunnen we naar de tweede reactie, een gunshop bouwen. Is dat de tweede? Volgens mij wel, die heeft 76 likes. Oh mijn god, ik hou van mijn kijkers, jongen, die dit soort dingen achterlaten. Ik vraag er nog zo om, alsjeblieft, doe een beetje normaal. Dingen die kunnen, weet ik het allemaal. Een wapenfabriek, een dit, oh my god. Jullie weten dat je gewoon politie rondloopt in deze stad, weet je wel. Het is niet dat daar geen regels gelden, weet je wel. Het is gewoon hier een fucking brigadier. Wat zie je nou, joh? Hier. Moet je nagaan, maar daar loopt dus gewoon de politie, hè? En dan wij hier gewoon een wapenfabriek hebben. Aan de andere kant, kijk, een hele kolonne mensen. Kijk, aan de andere kant, kijk, als ik Danny quote on quote, als je alles aanvraagt, dan weet ik het allemaal. Het is jouw gebied. Je mag daar bouwen wat je wil. Ja, maar het moet ook toegelaten worden door baas van de stad of zo. Was het I know, maar goed. In ieder geval, mensen, jullie zien het. Moet ik het trouwens nog ergens inleveren of moet ik die bij me houden? Ik denk bij je houden of zo. Ik bedoel, aan de voorkant staat iets met afspraken. Ik heb in de tussentijd heb ik een vriendschapverzoek gestuurd naar meneer de bouw-CEO. Oké, top. Nee, in ieder geval, mensen, voordat jullie namelijk denken van jullie leven hier, wat ook allemaal. Het boekje is dus gesigned. Het bericht is op Discord gestuurd, of in ieder geval toegevoegd naar de bouw-CEO. Dus er wordt werk van gemaakt. En dan is voor ons natuurlijk nu alleen maar afwachten van, goh, gaat het lukken, ja of nee? Dat kunnen we natuurlijk nu niet in deze video doen, want we moeten eerst geaccepteerd worden, gesprek hebben, weet ik het allemaal. En dan gaan we het zien of het kan, of het mag. En zo wel, dan hoor je het van ons. En zo niet, hoor je het ook van ons, denk ik dan. Right? Ja, inderdaad. Ja, klopt. Ik bedoel, nogmaals, jullie vragen, wij leveren. Wapenfabriek, proberen wij een wapenfabriek te krijgen. We gaan het zien, mensen. We gaan het zien. En zo niet, ja, dan is het wel heel sad peppen. Maar dan hebben we altijd nog dit huis. Ja, we hebben altijd nog het masterhouse van Mindtopia. Voor nu, mensen allemaal, enorm bedankt natuurlijk voor het kijken naar deze video. Mocht jij het nou leuk hebben gevonden, smash natuurlijk allemaal massaal dat duimpje omhoog aan. En als je nieuw bent, abonneer welkom. En mensen, tot de volgende keer.